terwijl het geluid van de Random Chiefs hier ons om de oren vliegt. Het heel luid is, staan wij hier toch in het zaaltje naast de grote zaal hier aan de vereniging met Harp Mitch. En die heeft zojuist zijn allereerste cd ontvangen. Althans, een mooi ingelijst exemplaar van zijn allereerste cd. En hoe voelt dat nou, Harp? Ja, we zijn ontzettend trots natuurlijk op ons debuutalbum. Geweldig. Ja, eerste cd natuurlijk. En een mooi stukje werk. Ja, vanavond natuurlijk ook. We hebben heel onze cd bijna gespeeld. Dus het komt goed aan. Dus ja. Ik ben heel erg benieuwd. Maar we zijn er geweldig trots op. Ik kan me voorstellen, want hij klinkt geweldig. We hebben hem al even mogen beluisteren. Het publiek reageert enthousiast. De cd heet trouwens Tell Me, even voor onze luisteraars en kijkers. We gaan dadelijk nog wat beelden opnemen van jullie. En dat gaan we gewoon lekker uitzenden op YouTube samen met dit interviewtje. Maar even jouw verhaal. Je staat hier strak in het pak. Je bent een performer, puur zang. En als ik zo met je praat, dan ben je toch een hele rustige jongen. Maar op dat podium, dan klinkt dat en ziet dat er ineens heel anders uit. Wat gebeurt er als jij een podium opstapt? Ja, dan word ik een beest, hè. Ja, dat vind ik geweldig. En dan ga ik helemaal uit mijn dak. En de show moet gewoon. De pak wordt erbij, de bril wordt erop. En dat hoort gewoon bij de muziek die wij maken. En dat vinden we geweldig. Dus, en daarnaast, ja, dan moet je toch weer rustig zijn. Lekker weer energie op te doen. Nieuwe ideeën. En voor de volgende kick weer helemaal er tegenaan te gaan om het dak er vanaf te spelen. Geweldig, ja. Hoe ben je bij de blues terechtgekomen? Het is natuurlijk een muzieksoort die teruggrijpt naar vele jaren terug. Zit het al heel lang in je? Eigenlijk wel. Ik speel... Ja, god, ik ben grijs. Hey, dus, zo'n 25, kleine 30 jaar maak ik muziek. En ergens, ja, dan ga je op zoek. Hè, waar komt het allemaal vandaan? En dat is globaal 15 jaar geleden begon dat te kriebelen. En dan vind je iets en denk je van, hey, dit is het. En het blijft het. De blues. Precies. En ja, we zijn nu ook benaderd door de Dutch Blues Foundation om de blues nog meer onder de aandacht te brengen hier in Nederland. En daar, daar staan we volledig achter. Dus wat dat betreft, gaan. Nou, onder de aandacht brengen heb je hier in ieder geval zeker gedaan bij het talrijke publiek hier op het Eastside Blues Festival. Ik wil je nogmaals complimenteren met deze cd, Tell Me, in samenwerking met 7 Hemel Producties in ieder geval. Hè? Ja, precies, ja. Ontzettend bedankt aan hen ook. Maar we gaan een lekkere tijd tegemoet met de nieuwe cd, Tell Me. We gaan dadelijk kijken naar jullie tweede start. We nemen wat op en we gaan er met z'n allen van genieten. Dankjewel. Oké, dankjewel.
niet alleen maar een brand new house, maar ook een nieuwe brand new CD. Een nieuwe CD van Mitch Harp en de Broadcasters. Tell me, hier het allereerste exemplaar. Ik ga hem nu overhandigen. Ja, die kan mij kopen. In samenwerking met 7 Hemel Productions is net tot stand gekomen. Het is zeker de moeite waard te kopen in de stand van Bruce Moose Café achter in de zaal.